Yo mis, ja, Raski hier en pakken wij natuurlijk weer een nieuwe video hier op mijn kanaal Ras Gaming. Vandaag heb ik voor jullie een video over de MSI GS63 VR6 RF023 NL Stealth Pro Laptop. Dat is de hele uitgebreide naam, oftewel gewoon de MSI Stealth Pro Laptop. Dit is een laptop die ik persoonlijk zelf ook gebruik op het moment dat ik in het buitenland ben. Of op het moment dat ik niet thuis ben om video's te editen, video's te uploaden, tweets te beantwoorden en ga zo maar door. En wat deze laptop is, het is natuurlijk een game laptop. En vandaag wil ik een beetje het erover gaan hebben. Ik zal ook nog eens na dit allemaal een potje gaan spelen op de PC. Dus dan kunnen jullie daar natuurlijk ook van genieten. Maar deze laptop is een 15,6 inch QWERTY laptop. Wat inhoudt dat gewoon een Nederlands toetsenbord erop zit. Er zit een Intel Core i7-6700HQ processor in, een GeForce GTX 1060 videokaart en een 16 GB aan RAM geheugen. Nu is het zo dat op het moment dat ik zeg maar niet thuis ben, ik ook mijn video's moet editen en ik ook mijn video's moet opnemen. En dat doe ik eigenlijk allemaal met deze laptop. Op het moment dat ik in LA ben, wat ik natuurlijk vorige week was, zijn er alsnog extra video's van Infinite Warfare en van Call of Duty 4 online gekomen. Heb ik allemaal bewerkt, allemaal opgenomen met deze laptop en geen enkel probleem ook mee gehad. Het is een game laptop, dus er zitten hele goede specificaties in. Daardoor wordt de prijs natuurlijk ook meteen omhoog geschrikt, omdat er zulke goede specificaties in zitten. Want deze laptop kost ongeveer 2000 euro. Heel erg veel geld is dat. Maar voor een persoon die een nodig hebt, als die weg is, is het wel gewoon waard voor je prijs. Hij is ook heel erg licht. Volgens mij weegt hij maar 1,5 kilo. Want ik had hem gewoon in LA de hele tijd in mijn rugzak. De hele tijd had ik hem bij me. En ik heb eigenlijk geen last van gehad dat het te zwaar was. En ja, hij werkt gewoon heel erg uitstekend. Ik kan er Call of Duty op spelen. Ik kan er GTA op spelen. Ik kan er mijn video's mee maken. Ik kan er eigenlijk alles mee doen wat ik ook gewoon met de computer die ik hier heb staan kan doen. Dus wat ik ga doen jongens, is ik ga 1 Call of Duty Black Ops 3 pak spelen op de PC. Als je zelf deze laptop wil uitchecken, zal er een link in de beschrijving staan. Dus dan kan je altijd op klikken. Kan je altijd de laptop even uitchecken voor jezelf. Specificaties bekijken. Etcetera. Ik ga een pocket joinen. Call of Duty Black Ops 3. Op de PC. Ik ben level 8. En we gaan ze helemaal kapot maken. Zo jongens. We zitten in een potje. Op de PC. Ik heb geen flauw idee of wij... Oh yes, dat is 1. Ik heb geen flauw idee of wij een goede score kunnen gaan neerzetten. Maar we gaan natuurlijk gewoon ons best doen. De FPS die staan in mijn beeld. Ze staan gewoon de hele tijd nu op 105 FPS. Ik heb het toetsenbord en muis aangesloten zodat we wat beter kunnen spelen natuurlijk. Want dat is altijd wel handig bij een laptop. En we gaan kijken wat we hierin kunnen gaan doen. Ik vind het echt briljant altijd om weer eens op een PC te spelen. Alleen goed, dat gaat hem niet worden. Maar leuk, dat gaat hem wel worden. Hoe de fuck jij nu al... Oh my god, ik moet reloaden. Nee, kom op jongen, die kill wilde ik hebben. Asch. Dit is zo leuk, joh. Ik vind het zo leuk om weer een keer op de PC te spelen. Want vroeger speelde ik natuurlijk vaak op PC. Ik was vroeger gewoon een gehele PC-speler. Alleen, daar was ik mee gestopt vanwege alle hackers. Alleen, nu ik weer level 4 op heb gestart, moet ik zeggen dat ik in de tijd dat ik level 8 heb bereikt, ik nog geen enkele hacker ben tegengekomen. Dus ik vind het echt briljant. Oh, joh, ik heb de kill ook nog. Maar ik heb briljant om te doen, dus als jullie het vaker willen zien... Wacht, hoe activeer ik dat ding? Oh, Q, oké. Oh shit, ik heb hem afgeactiveerd, kut. Oh, ik heb je ook nog, vriend. Oh, ik ben wel dood door die, termite grenade, want ik ging erin staan, kijk maar. Ja, dit was niet zo slim, maar met mijn kinetic armor heb ik het wel nog overleefd. De FPS staan non-stop boven de 100, dus dat zit sowieso goed. En hij loopt lekker man. Ik ben wel blij dat ik het toetsenbord en muis heb aangesloten. Want anders is het natuurlijk echt heel erg lastig om op een laptop te spelen. Want anders zit ik natuurlijk met die mousepad die er onderop zit, zit ik te spelen. En dat gaat natuurlijk bij Call of Duty sowieso niet lukken. Ik vind het echt... Ik vind het leuk, jongen! Het is wel echt rete lastig, maar... Op zich! Op zich! Eerlijk is eerlijk! Ah, ik word gepurified. Op zich spelen we echt goed, jongen. Ik zweer het je. Lekker dan, een granaatje naar binnen, wacht. 1, 2, 3, nee, loop mijn granaat in! Ik had een hitmarker, ermee. Ah, zo jammer. Ah, goede kill, wauw. Die vent kan schieten, jongen, holy shit. Ik weet niet hoe ik mijn... Oh, zo.
Ik wist niet hoe ik mijn stun gooide. Ik stun ook nog iets. Ik stun ook nog iets of iemand, maar ik wist niet hoe ik dat ding gooide, maar... Dus met de Q. Of nee, met de E bedoel ik. Met de Q kan ik mijn kinetic armor naar. Andere knopjes. Kan gebeuren. Kinetic armor drain. Oh nee! Ik dacht dat ik hem had, jongen. Oké, ik heb hem nu alsnog. Mijn POV staat bij de way heel erg ver. Heel erg ver naar. Ja, hoe wil je het noemen? Naar achter, zeg maar. Zodat ik meer afstand kan zien. Dat kan je op de PC instellen. Op de PlayStation kan dat niet. Maar daarom is het beeld ook gewoon heel erg anders. Omdat ik dat bij mijn opties heb ingesteld. Dus het is, als je het niet gewend bent, heel gewennen. Maar het helpt er wel bij dat je meer van je omgeving kan zien. Dus het werkt wel echt. En dat is heel erg fijn op PC. Het is logisch dat het natuurlijk op PlayStation kan, want het zou een beetje overpowered zijn, maar op PC, ja, zet het aan. Het heet POV, Point of View. Een lekkere dubbelkill. Maak daar maar een triple kill van, waarom niet? Maak daar maar een triple kill van. Zit daar een sniper? Ik kan hem... Oh, achter me zit ook een sniper, wauw. Ik wou zeggen, ik kan een granaat die sniper gooien, alleen... Weet je, er zat ook een sniper achter me. Wacht, kan ik dit een keer hitten? Hop! Als ik dat een keer raak, jongen, te lachen. Oh, jammer, ik hoor hem al ontploffen. Te lang vastgehouden. Op PC doe ik altijd dat soort rare dingen, man. Op PlayStation lukt het me toch nooit. Maar ik heb zo'n gevoel dat op PC ik gewoon meer geluk heb. Auw, shit. Met dat soort lucky granaten. Als ik gewoon zo doe, kijk, ik doe gewoon zo. En dan gooi ik hem zeg maar gewoon daar naartoe. Oké, nee. Het was te proberen, hè. Het is alleen niet gelukt. Je kan echt zo goed je recoil bedwingen, jongen, op PC. Want je kan met je muis alle kanten op die je ook maar wil. En die recoil kan je echt heel goed gewoon recht houden, zeg maar. Ook al schiet die Q daar gewoon letterlijk soms alle kanten op. Ah, ik wist dat die sniper er zat, maar ik was heel scheef daar ook. Heel scheef. Wat kan... Wacht. Ah, jammer jongens. Die raak was die granaat. Er zat een enemy daar links bij zand. Oh, daar loopt. Maar die is nu dood. Hostile dart in your AR. Volgens mij... Er zit hier iemand achterin, dat kan niet anders. Er zit hier iemand achterin. Oh, je vieze camper die je bent! Je vieze camper! Waarom lig je daar? Oh, ik wist dat er iemand achterin zat, maar ik wist niet dat er iemand zo hard aan het campen was, gek. Zo, de knetter, hè. Dankjewel, teammate. Dankjewel. Oh, nee! Nee! Ik word neergeslagen, what the fuck? Hoe... Ja, hé hey man. Kom op, ik sta eerst in mijn team, ja. Ik sta serieus eerst in mijn team. Kom op, teammate. Ik ben level 8. Ik kan dan misschien de map wel en de wapens wel, maar... Ik speel nooit op PC. Dan vind ik wel dat iemand sowieso boven me moet staan, hoor. Ik ben me serieus gewoon aan het concentreren ook, gek. Lekker. In mijn rug. Die komen. Ik ga zo hard, ja. Ik werd helemaal singled, joh. Ik wist dat die vent naast me zat met die. Met dat ding. Alleen. Oh, joh, dat hadden we geluk. Alleen ik kon hem niet schieten, want er liep er natuurlijk nog een. Dus dat is een beetje jammer. We staan nu wel in één keer achter. Daar ben ik niet blij mee, jongens. Oh, die emo, jongen. Wow, joh. Komt ervan, hè? Zo opeens muis het toetsenbord hebben. Op een laptop. Mooie kill, jongen. Kom op, team. We kunnen dit winnen. Kom, granaat. Doe het gewoon één keer. Zo'n redden. We gaan gewoon serieus. We staan serieus gewoon gelijk, hè. Kom op. We kunnen dit winnen. Niet meer doodgaan. Nee! Wie ging het dood? Ik sta eerst in mijn team. Ik heb een kill net van 2,13. En ik speel nooit op PC. Nou, in ieder geval... Good game. Ik vind het leuk dat je kan typen, joh. You played well, guys. Dat vind ik leuk, joh. In ieder geval, jongens, ik hoop dat jullie hebben genoten van deze video. Als je hem genoten hebt, natuurlijk, zoals je kaart op lijkt op FPS, stond non-stop boven de 100 op mijn schermpje. Dus dat is sowieso een goed teken. Geen enkele lag spike gehad of wat dan ook. Dus de laptop loopt gewoon lekker. Je kan de link uitchecken in de beschrijving. En zeg bedankt voor het kijken. Als je vaker een gameplay op de PC wil zien, laat me sowieso weten. En tot de volgende keer maar weer. Bye bye mensen.